Bom grunto, já domingo hoje, já domingo, já domingo assim. Aanstaande zondag, já domingo, aqui na JPF voor die 14 tarde chega Trempang, para pôr Bom grunto! Então, ik kost great comité chegou aqui dat men dat ze echt vers aankomen. Ik ben die mensen in avion te jagen, Sally Airport, bin JPF was in de ginang, fresh. Maar voor Bitawiri? Bitawiri, sim, we zijn voor Bitawiri. Wat in Bitawiri? Met Bitawiri, met Komawiri, met snijbonen, met pompelmoes, met antrua, met boot, monachees, sopropo, motica, sopropo largo nang. Diferente, met pompelmoes, een fruta, maar je gusta mes daarmee. Gewoon en toen met diferente piscata, met mes, met peper, met camarón seco. Met een gobierne, met een camarón seco, met een pomtaier, met een cookie. Vorige keer, en dan gemeen die dat die en lap, want het was op is op, hoor. Het kostte op is op. En nota para Suriname zo, no? Het is para toerende. Voor elk wat wil. Maar zo wat in groenten, wat in fruit, wat in kruiden, wat in cominda, wat in cookie, wat in maïzena, koek, kaas, koek, penda, koek, kokoskoek. Diferente koers. Kami die toerende die koers ook daarmee moest ik kunnen. Dat zijn jammer Surinaamse markt. Pas een product uit Suriname. Maar dan hoop je. Yo corso de gustero, gen local, opi holandês. Essa coisa hopi lopo. Awo é pica não, pica. Mas Suriname conhecipa é pica não. Hoor ik men die, we hebben ook de pica. Ja, we hebben de pica, we hebben verse pica. Maar dan net nog sting sambal lang diferente sambal, nós tem 3 sambal, nós tem avanço sambal, nós tem chutney, de mango, de pomister, we tem também gele hot sauce, maar diferente pica, we tem pica, we tem medio pica, we tem diferente pica, real pica. Awo mi mensen met de gusto, que met de gusto com no Suriname, que men die met de gusto, mi nota masya amante di pica, pero met de gusto com no Suriname die roti, roti real, gemen. Ik gevlogen uit Surimaribo. Ja domingo. 31 de maart, 4 da tarde. 4 da tarde. Sim, chega Trempang, qualquer porta de mensen abrir bem, we hebben gebouwd te hebben Trempang, pero a mim abrir 4. Oké, so via passada de opinião que bem Trempang, por favor. Mas eu tenho candidato limitado por 3, o avião é de. Que men die chega Trempang, Tangawara Video. Tangawara Video. Do Xiambo, bom grunto, que men die já domingo preparamos, só para botar Trempang aqui na JPF, so tem bom grunto, Zé Cabrada, bom grunto.